Beste kijkers, goeiedag. Rechtstreeks vanuit de Weerkamer in Barendrecht heb ik voor u de verwachting voor de komende dagen. Ja, voorlopig zijn we vertrokken voor een wisselvallige periode. Dat komt doordat lage drukgebieden zich gaan roeren met de bijbehorende storingen. Ja, dat ook nog eens in een westelijke stroming. En dat betekent ook aanvoer van wat koelere lucht. Het is niet anders helaas. Naast mij nog een fraaie zonsondergang van maandagavond. En die is dan ingestuurd door Jan Westdijk uit Strijen. De komende nacht dan is het nog droog in de regio met opklaringen. Geleidelijk aan vanuit het westen een toename van de hogere bewolking. De temperatuur zakt naar een graad of 16 langs de kust en naar 13 graden dieper landinwaarts. En dat bij een zwakke tot matige wind die draait van west naar een meer zuidwestelijke richting. Ja, en dan morgen overdag passeert al zo'n eerste storing van west naar oost. Nou, dat betekent een bewolkte dag. Aanvankelijk misschien in het oosten van de regio nog af en toe een zonnetje. Verder dus bewolkt met vanuit het westen af en toe regen of motregen. De temperatuur komt inmiddels niet hoger uit dan 20 graden langs de kust. 21 graden landinwaarts en aan zee kan de wind af en toe vrij krachtig worden. Een windkracht 5. Ja, ook op donderdag en vrijdag is het wisselvallig weer. Met af en toe regen of een paar buien. Vooral op donderdag is het somber erbij. Vrijdagmiddag lijkt de zon ook af en toe weer door te breken. De temperatuur die komt uit op zo'n 20 of 21 graden. In het weekend dan een weersverbetering. De zon komt wat vaker tevoorschijn. Toch bestaat er nog kans op een enkele bui. En in de temperatuur komt dan nog maar weinig verandering. Ik wens je nog een prettige dag en heel graag tot morgen.